Hallo, mijn naam is Jeroen Vorstenbos van de Grootbewerkingsmachines Rosmalen. Vandaag zijn wij te gast bij Table de Sud in de productie. De plek waar droomtafels tot leven komen. Ik ben Evert Antonissen, 27 jaar oud, geboren in Leende en samen met mijn broer sinds 8 jaar eigenaar van Table de Sud. Table de Sud is een meubelmerk en wij maken tafels en tv-meubels van hoogwaardige kwaliteit. En daarbij hebben we nog een hele mooie collectie van stoelen en banken die we erbij verkopen. We hebben het hoofdkwartier in Heesen zitten in Brabant en dan hebben we nog 2 showrooms in Utrecht en Deventer. Table de Sud is 8 jaar geleden dus begonnen. Toen zijn Teun en ik samen in de garage van ons papa en mam zijn wij gestart. Heel kleinschalig en Teun die ging op zichzelf wonen destijds. En die had een mooie tafel nodig voor op zijn appartement. En die heb ik toen gemaakt en daar waren de reacties eigenlijk zo positief op dat we die nog dezelfde avond op Marktplaats gezet hebben. En ja, toen begon het eigenlijk al vrij vlug te verkopen. En toen zijn we eigenlijk daarna, want dat was dus een model bartafel, daarna zijn we dus echt overgeschakeld op de eettafels. En die maken we dus eigenlijk nou van eiken en van noothout. De eerste keer dat wij van Weinig gehoord hebben was eigenlijk nog toen wij in Leende zaten. En toen zijn wij vanaf het vlakbank-idee en van diktebank zijn we eigenlijk op zoek gegaan naar een vierzijdige. En dat was toen het jaar 2015 en toen hebben we eigenlijk de Groot benaderd om een vierzijdige voor ons te leveren. En als eerste in aanraking zijn wij gekomen met de Weinig Cube, dus dat is een kleinere variant als die we nu hebben staan. Ja, wij hebben de FlexiRib van Weinig staan en die gebruiken wij eigenlijk om balken door midden te zagen die breder zijn als 26 centimeter. Want dat is ook het bereik van onze vierzijdige. De FlexiRib zijn wij eigenlijk bij uitgekomen omdat wij planken uit Frankrijk krijgen die breder worden geleverd als 26 centimeter. En die liggen dus buiten ons bereik van onze schaafmachine. En die moeten wij dus nog een keer door midden schulpen. En dat deden wij voorheen eigenlijk op een schulpzaag, maar dat leverde eigenlijk op dat wij heel veel werk hadden doordat wij die planken allemaal manueel moesten schaven. En nu hebben wij dus de FlexiRib en dan leg je de balk op en de zaag die loopt er zelf onderdoor. Dus dat is natuurlijk veel prettiger werken als dat je die balk zelf helemaal over een machine moet tillen. We hebben een PowerMat 1500 staan, dat is een vierzijdige schaafmachine met een groevenbed erin. En die machine gebruiken wij om de balken echt tot op de 1/10 van de millimeter ook echt parallel te hebben. Er zit een groevenbed in, dat heb je absoluut nodig wil je balken op lijmkwaliteit krijgen. Plus er zit ook een mobiel as in. En daardoor kunnen wij eigenlijk naar de verschillende breedte van de planken kunnen wij er naartoe pendelen zonder dat wij een hoop in hoeven te stellen. En aan de voorkant zit dan nog een lasercontrole. En daardoor kunnen wij eigenlijk al aan de voorkant zien of dat een balk volledig aan de zijkant geschaafd wordt. En dat is wel heel prettig, want als een balk aan de zijkant niet geraakt wordt, dan moet je hem weer naschaven en weer extra werk. Ja, de PowerMat kan ik beschrijven als de allerbeste machine ter wereld voor een balk aan 4 kanten te pakken. Hij is 100% betrouwbaar, we hebben nog nooit een dag stilgestaan op die machine. Hij levert prima werk af en kwaliteit. En hij is ook gewoon super degelijk gebouwd dus door zijn gewicht. Hij weegt volgens mij 4.500 kilo. Is hij ook gewoon super stabiel en trilt er niks, er gaat niks los zitten. Het is gewoon een super betrouwbare machine. We hebben dan nog de lijmstraat staan en daar doen wij eigenlijk alle producten hoogfrequent op lijmen. Hoogfrequent lijmen is eigenlijk hetzelfde principe als een magnetron. Het werkt met een plus en een min en doordat hij die plus en die min heel snel met elkaar wisselt, gaan die moleculen eigenlijk vertrekken uit die lijm en daardoor kun jij een heel snelle droogtijd halen. Wij zitten nu op een verwarmtijd van 3,5 minuut en een koudpersing van 1,5 minuut. Dus wij zitten totaal op 5 minuten is een blad volledig geperst klaar. Je hoeft ook niks manueel in de persen te tillen. Dus voorheen hadden wij nog lijmbanken en die stonden rechtop. Maar nu hebben wij dus eigenlijk het product gaat volledig plat door de machine. En dat geeft wel als voordeel dat het ook niet de lucht ingetild hoeft te worden door iemand. En als laatste het voordeel van het hoogfrequent persen is dat jij niet zoveel overtollige lijm aan de voorzijde hebt. Dus jij hoeft niet meer met jouw krabber het lijmrestant eraf te halen. En dat scheelt op al die tafels die wij op jaarbasis maken, scheelt dat ook bijzonder veel werk als je ze niet af hoeft te krabben.
De fabriek van Weinig heeft op ons bijzonder veel indruk gemaakt. Omdat er ook dagelijks komen er heel veel producten rollen daar van de band af. Maar het ziet er ook allemaal heel geordend en strak georganiseerd uit. En dat geeft vertrouwen, zoiets. Ja, destijds was het natuurlijk bij ons nog niet zo strak georganiseerd. Maar we hebben het wel eigenlijk altijd als een voorbeeld gesteld, ja. Dat we het wel echt opgeruimd en netjes willen hebben eigenlijk. Ja, wat wij speciaal vinden aan de machines van Weinig is dat ze zo degelijk gebouwd zijn, wat ik net al aangaf. Plus qua software is het ook allemaal 100% in orde. Het geeft geen storingen of het is traag of dat is helemaal niet aan de orde. Het is allemaal up-to-date. Wij hebben voor Weinig gekozen omdat het door de Groot bestempeld werd als wereldmarktleider. En dat heeft ons veel vertrouwen gegeven. Omdat het natuurlijk een wereldmarktleider heeft altijd heel veel kennis en over het algemeen een hele goede kwaliteit. En daar staat Weinig ook wel echt onbekend. Als je aan een meubelmaker vraagt waarmee moet je gaan schaven, dan zeggen ze allemaal Weinig. Dus op die manier zijn wij ook wel echt voor Weinig gegaan en hebben wij echt die keuze gemaakt, die machine moeten we hebben.